Yo, as je lekker niet man, als je lekker, als hij een plikken is. Hoe is het zo barazen en zo je voelt like en kijk waar ze al en kijk waar ze altijd uitgaan man. Hij is ons mindset alweer kan dat. Hij had iemand anders zien, maar zo wat nu niet geweek het van je, maar hoe is het different als een week af hoe. Zo is het een andere appreciation af hoe. Zo wat ik voor die mensen kan zeggen is, week hard aan je dromen. Al lachen je uit. Je gaat zo zeggen, ik weet hoe het voelt. I'm telling people like how I dealt with it. Ik focus op mijn dromen, ik snuif me af. Snuif je af. Want ze mag maar af, weet wat ze is, maar ze nog altijd de kamer. Wat ze kan ingaan en wat ze jouw space kan maken, nog altijd een dak voor je kop. Dus als mensen wat op je straat misschien leeg. Als ik voor jou zelf kijk en ik voor hulle, kan ze misschien denken. Die beetje wat ik nou weet nog, kan ik nog gebruiken om te login. Ik heb nou nog mijn eerste mic, ik heb nou nog mijn eerste alles koos waar hij was niet goed wat ik gebruik niet om te login. Ik denk met mic gaan, mijn laptop, hele bad geweken. Ik kijk waar ik vandaag veel zoals ik kan, zit met die weken en you will see hoe ik doorbring you. Ik guarantee voor jou, I guarantee you. Hij is het beste recept ooit, sinds working on.